Ik ben Anne Vader-Schukking, 29 jaar en ik ben hier aan de Oude Bildiek in de buurt van Sint-Jabik. En ik werk als projectmedewerker onderwijs bij de ANVOEK. Ja, dat jouwt mij wel een goed gevoel dat mensen het Fries leren willen en dat zij de tijd die stekken willen en haar verdiepen willen in onze of in mijn memmetaal. Zeker, die kun zeker bij de Frieske mierskip jaren. Maar dat kan vanzelfs. Ik had je het Fries net praten, dan kun je er lekker goed bij jaren, wat mij onbelangrijk. Ja, ik vind het best wel lastig om Fries praten te blijven. Als mensen zelfs Nederlands praten. Ik al ze zei van praat maar Fries. Dat slaagt het net altijd. Je switcht toch best wel gauw weer naar het Nederlands. Ik zou het hem zeggen willen zet terug. Ik weet dat is makkelijker zijn als die, want je moet er best een drompel over als je een nieuwe taal leren willen. Maar ik vind het in elk geval heel mooi dat je hem tijd en moeite steken willen in het Fries en het Fries leren willen.